programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute en Château Sint-Gerlach. In deze aflevering maken we kennis met een hele bijzondere cliënt van het Hair Science Instituut. Laura, 8 jaar oud. Want u denkt misschien bij kaalheid in eerste plaats aan mensen die gewoon van zichzelf kaal worden. Maar denk ook eens aan brandwonden. Door een ongeluk, door brand, door heet water of stoom wat je over je heen krijgt en daardoor haar verliest. Laura is daar een prachtig voorbeeld van. En Koen Go heeft bijvoorbeeld de brand in Volendam als een inspiratie gezien om echt zijn uiterste best te doen om ook voor deze mensen iets te kunnen doen. Deze mensen haar terug te geven. Laura BK is er dus een voorbeeld van. Als meisje van 6 maanden oud, babytje, lag ze in de wieg en kreeg gloeiende stoom over zich heen. Zonder de behandeling van het Hair Science Instituut zou ze voor haar leven getekend zijn gebleven. Ik ben op bezoek op een dansschool in Roosendaal. En ik kom hier vooral voor deze jonge dame, Laura. En haar vader Gregory zit er ook bij. En voor de gezelligheid ook. De zus van Laura, Brenda. En een goede vriendin, Sap. Maar we zijn hier vooral voor jou, Laura. Toen jij een meisje, babytje moet ik zeggen, van 6 maanden was, is er iets heel akeligs gebeurd. Wat gebeurde er? Ik heb iets aan mijn neus, hè, papa? Ja, dus ze was verkouden. En de dokter zei, ja, je moet ze laten dampen, omdat het niet wegging. Zo'n stoom, hè? Ja, met stoom, ja, met warm water. Dus en tijdens het doen eigenlijk, winnen zij niet, was er geen probleem. We legden haar in haar bedje. En de dag nadien zagen we dat dus heel haar voorhoofd, heel de zijkant volledig vervuild was. En zijn dadelijk naar het ziekenhuis geweest en daar zeiden ze van, kijk, het zijn tweede graads brandwonden. Want jij weet daar niks meer van, hè? Je was 6 maanden. Maar wat was het gevolg daarvan? Je zag er akelig uit, denk ik, hè? Vertel eens, weet je het nog? Nee, niet echt. Ik weet het niet meer. In ieder geval was je een deel van je haar kwijt, geloof ik, hè? Ja, Waar was het haar weg, op welk deel van je hoofd? hier. Dus hier had je eigenlijk geen haar meer. Nee, alleen hier. Dat vond je vervelend. Zeiden de kinderen op school daar iets van? Heel veel kinderen. Wat zeiden ze dan? De meisjes van mijn klas die wouden niet met mij spelen omdat die mij raar vonden. En de kinderen van mijn zus haar klas die waren allemaal bezorgd. Iedereen vroeg daarnaar. Ja, omdat je het natuurlijk gelijk ziet, hè? Als je hier geen haar meer ziet, dat zie je meteen. Ja. En dat vond je vervelend. En we hebben alles geprobeerd om dat te bedekken. Zo'n beetje haar eroverheen kammen misschien. Ja, ook een haarband en zo. Ja. Dat dat zo is, dat de rest, dat je dat ook in de staart kan doen en zo. Dat dat gewoon zo is. Maar dat hielp niet echt. Nee. Waren jullie gelijk overtuigd van de waarde van deze behandeling? Want er is natuurlijk van alles op de markt. Als je kaal bent, dan kun je van alles doen. Jullie zijn bij het Hair Science Instituut terechtgekomen. Waarom? Dat is via het Greet Rouffard-centrum, dus Oscar nu genoemd. Een brandwondencentrum in België. In België, ja. Dus zij hebben mij dan ook in contact gebracht met Christel. Wij hebben dat daar besproken. Ik heb dus ook foto's gezien van voorgaande behandelingen. En dan hebben we dat uitgeprobeerd eigenlijk. Dus echt getest van, kijk, lukt het of lukt het niet. En na de eerste behandeling zagen wij al na een 6-tal maanden dat het inderdaad goed gelukt was. En daar was ik echt overtuigd om alles te doen om haar een goede toekomst te geven. We gaan 5 maanden terug in de tijd, naar de behandeling van Laura. Gaan we de foto's maken als eerste, ja? Dat weet je nog van de vorige keer, hè? Omdat ze kroeshaar heeft en de vorm van dit haar extra nauwkeurigheid vereist, heeft Laura al een kleine testtransplantatie achter de rug. Gelukkig is het resultaat van deze test zeer succesvol. Daarom kan nu haar behandeling beginnen. Spannend! Vind je het nog steeds kietelen? Volgens mij wel, hè? Spring er maar op je buik. Uw hoofdje hier. En nu komt het eerste prikje. Als je het koud hebt, moet je zeggen, hè? Pakken we een dekentje. Gaat het? Ja. Goed zo.
Na een plaatselijke verdoving kan het oogsten van de haarstamcellen beginnen. Goed, hè? 200 meer. Ja. Leuk, hè? We hadden eigenlijk 600 gezegd, hè? Maar ja, je hebt zo goed stilgelegen. We hebben meer kunnen doen, dus dan kunnen we een groter stukje ook. Want dit plukje hadden we verleden keer gedaan, hè? Ja. Dat waren de nieuwe haartjes. Hadden we gekeken of dat bij jou ging groeien. Kijk eens hoe lang die al zijn. Maar we hebben dat laten knippen, want toen dat zo ging, was dat altijd veel te lang. Ah, dus al geknipt? Ja. Amai, dat groeit snel met jou. En nu gaan we dit wat we hier gedaan hebben zo... Dat gaan we nu zo hier zetten, zo vooraan. Deze was ongeveer zo lang. Dit teken, daar gaan we haartjes in zetten, hè? En sommige mensen pesten mij daarmee. Serieus? Ja, die zeggen altijd kale tegen me. Echt waar? Ja. Dat zijn wel hele domme mensen dan. Is dat goed? Vind je dit mooi zo? Als hier de haartjes beginnen. Kijk maar even in de spiegel. Ja. Lijkt je dat wat? Gaan we dat doen? Omdat door de brandwonden de huid stugger is dan normaal, worden de grafts bij Laura teruggeplaatst door middel van de stick-and-place methode. Er wordt een gaatje gemaakt en de graft wordt hierin meteen teruggeplaatst. Dit vergt een nauwe samenwerking tussen arts en technician. De behandeling is pijnloos. De meeste cliënten kijken naar een speelfilm of vallen gedurende de behandeling in slaap. Zo ook Laura. We moeten er nog 15, denk ik, Laura. En dan zijn we al klaar. Oké. Dat is snel, hè? Ja. Ja, ik vind dat ook heel snel gegaan. En weet je waardoor het zo snel is gegaan? Nee. Nee, omdat jij zo supergoed hebt stilgelegen. Het bakje is helemaal leeg. Super knap van jou. Vond je het meevallen? Of vond je het heel erg vandaag? Meevallen. Oh, gelukkig. Super goed gedaan. Heel graag gedaan, Laura. Hè? Ik doe dat heel graag. Voor iedereen, maar voor jou speciaal heel graag. Ja? Ik hoop dat je er heel blij mee bent en dat er geen één kindje ooit nog lelijke dingen zegt tegen jou. Omdat de transplantatie met Laura's kroeshaar extra bijzonder is, komt medisch directeur Koen Go even kijken hoe het is gegaan. Hallo, ik ben Koen. Hallo, ik ben Laura. Hi, je bent vandaag bij ons op bezoek geweest, hè? Ja. En hoe vond je het? Leuk. Ja? Wat hebben ze bij jou gedaan? Ze hebben de haartjes van daar naar daar verplaatst. Aha. Ik heb gehoord dat je ook dokter wilde worden. Ja? Kom je later lekker bij ons werken? Ja. Ja, dat is met afgesproken. Ja? Ja. Nu Laura toch al in gesprek is met de directie over een toekomstige baan, gaan we ook maar eens kennis maken met Jos Dome, de algemeen directeur. Die hele grote groep klanten die jullie hebben die van hun kaalheid afgeholpen willen worden, die moeten het ook kunnen betalen. Maar die tweede groep, die brandwonden mensen, kan ik me voorstellen, ja, hun is het totaal overkomen door een ongeluk bijvoorbeeld, door een brand, door een auto-ongeluk. Die kunnen het waarschijnlijk vaak niet betalen. Nee, dan? klopt. Ja, we merken dat zorgverzekeraars helaas in veel gevallen dit soort behandelingen bij brandwondenpatiënten niet wensen te vergoeden. Ze schrijven liever jaarlijks een haarwerk voor, omdat ze op kosten van de zorgverzekeraar kunnen aanschaffen. Een pruik, precies. Maar kan je voorstellen dat iemand van 18 jaar, 19 jaar... de rest van zijn leven eigenlijk veroordeeld is om een kunstwerk te moeten dragen? Dat kun je niet voorstellen. We hebben patiënten erbij gehad, die kwamen wel degelijk in aanmerking volgens ons en volgens plastisch chirurg om deze behandeling te ondergaan en de zorgverzekeraar zei nee. En dat is eigenlijk de reden geweest waarom Hair Science Institute heeft gezegd, gebaseerd op de jaarlijkse winsten willen wij ieder jaar een bedrag daarvan doteren aan een door ons opgestelde stichting.
We noemen die stichting Scarabee Health Foundation, een internationaal opererende stichting, waarin Hair Science Institute absoluut geen zitting neemt. We zitten niet in het stichtingsbestuur. Dus jullie geven het geld aan die stichting, maar die stichting is zelfstandig en kan zijn eigen beleid bepalen, zodat je geen probleem met verschillende petten krijgt? Absoluut. Wij hebben met de stichting afgesproken dat wij op voordracht van de stichting mensen kunnen behandelen. Wij financieren die stichting. Maar we hebben ons ook gecommitteerd aan die stichting om alle dienstverlening die wij in opdracht van die stichting verrichten tegen inkoopwaarde te doen. En dat geeft zoveel voldoening voor ons personeel. Het personeel heeft ook gezegd, wij dragen daar ons steentje aan bij. Bepaalde uren worden door ons personeel niet in rekening gebracht, waardoor we dit kunnen aanbieden. Op deze manier proberen wij op jaarbasis 10 tot 20 patiënten per jaar te behandelen. Als jullie deze mensen kunnen helpen aan haar, is dat voor hun iets wat hun leven verandert. Life changer. Het is fantastisch mooi in de praktijk om te zien welke voldoening het geeft bij medisch personeel en ook bij onszelf. Als je mensen op deze wijze kan helpen die normaal gesproken buiten de boot vallen. En dat stukje voldoening, dat is eigenlijk de drijfveer om die technieken niet alleen verder te verfijnen, maar zeker ook om onze stichting Scarabee Health Foundation verder uit te bouwen. Hallo! 5 maanden na de transplantatie is Laura terug in Maastricht voor een nakontrole. Wie komt daar binnen? Voor wie is dat? Oh, wauw, wat lief. Hoe is het? Ja? Super. Van de trip. Van de trip? Met de werken hier. Ah ja, het is er lang over gedaan. Dank je wel. Daar gaan wij van genieten. Dat zijn echte Belgische koekjes, hè? Ja. Lekker. De nakontrole vindt altijd plaats bij de behandelend arts. Klaar hoor? Ja, denk ik van wel. En zie je de haartjes zelf ook? Ja, Als je in de spiegel ziet, ja, ja, dan kan ik ze wel duidelijk zien. Ja, je kunt ze wel duidelijk zien. Mag ik eens kijken? Die zijn nog heel kort. Maar ze zijn er wel. Die zijn zo wat allemaal doorgegroeid, lijkt het wel, hè? Het is niet. Heel goed gelukt. Ja. Ze heeft ook heel goed medicijntjes genomen en alles, dus ze weet ja. Want je ziet hier eigenlijk precies de stukjes zo die, Ja, waar we gestopt zijn, wat we niet gedaan hebben. Keurig. Wauw. Heel mooi. Dat is al een heel groot verschil met voor. Het is alleen jammer dat we 9 maanden moeten wachten voordat we weer iets kunnen. 9 maanden na de behandeling, niet vanaf nu, hè. Als je dat wil. Ja, dat is niet zeker weten. Ik wil dat graag. Oké. Straks praten we verder met Laura en komen we meer te weten over brandwondenpatiënten. Marjolein is brandwondenpatiënt. Zij raakte zwaar gewond tijdens een woningbrand. Vandaag komt zij op nakontrole. Ik heb even alles op een rijtje gezet. Dit was inderdaad voordat we zijn begonnen de zijkant. Dus toen stond er niks. Nee. En toen hebben we bij de tweede behandeling hebben we het bovengedeelte aansluiting laten maken. Daarna hebben we toen in die laatste behandeling hebben we het onderliggende stuk gedaan. Ja. Nou, we gaan kijken. Ja. Jij mag blijven zitten. Ik kom naar jou toe. Nou, ik vind het er heel netjes uitzien. Ja, dus hier, deze hoek hieronder zit er nog. Juist. Heb je verder nog operaties in het verschiet staan? Nee, dus dan is het zo mooi dat ik hier ben en dan gelijk een afspraak kan maken. Dat vermoeden had ik al, maar er is niks wat het in de weg staat. Juist. Oké, geen kinderen meer. Het is, Nee. Marjoleins grootste wens is om het haar op te kunnen steken. Daarvoor is nog 1 laatste behandeling nodig. Koen-Go heeft deze vorm van transplantatie en haarvermeerdering ontwikkeld. Het helpen van brandwondenpatiënten was daarbij een grote drijfveer. Uiteraard kennen we hier in Nederland de ramp bij in Volendam. Ja. Er waren 150 kinderen in de leeftijd van 13 tot 17 jaar, 18 jaar waren verbrand. Nou, de kerststukjes zijn allemaal bovenop gekomen. Nou, dat heeft natuurlijk bij ons een gigantische drive gegeven. Om dus die techniek verder te ontwikkelen en veel sneller te ontwikkelen dan normaal de bedoeling is. En bijvoorbeeld slachtoffers van een brand met zware brandwonden. Ik kan me voorstellen dat die huid ook zo is aangetast en voor een deel verbrand. En daar moeten jullie die haren in terugzetten.
Is dat niet heel erg lastig? Zijn er beperkingen dat je zegt, ja nee, er is nu zoveel kapot gemaakt, dat kunnen we niet herstellen? Ja. Nou, er zijn dus wel degelijk verschillen met een normale huid en verlittekende huid. Een verlittekende huid is veel minder door bloed. Dus je moet oppassen bij verdoving. Je moet een andere techniek toepassen. Waarom? Omdat je dus de huid zo min mogelijk moet gaan beschadigen. En bij brandwonden is het ook zo dat er een bepaalde contractuur is ontstaan. Hè. Dus samentrekken van je huid, hè? Dat wordt stugger ook. Precies. Dan wil je dus eigenlijk huid erbij plaatsen om dus eigenlijk die spanning een beetje eraf te halen. En wat zien wij nou? Mensen die wij dus eigenlijk behandeld met brandwonden, zie je ook dus door die grafts of door die stukjes weefsel die wij terugplaatsen, zie je ook de doorbloeding verbeteren. Okay. En dat is heel mooi. Dat zijn mensen die door een ongeluk getroffen zijn, van het een op het andere moment eigenlijk gehandicapt zijn. Ja. En die kun je natuurlijk niet meer kans geven. Ja, het is een litteken, hè, zeker een brandwondenlitteken, die leeft, zeggen ze dan ook. Het is niet zo afgelopen na 1 keer of 2 keer opereren. Nee, je moet continu blijven opereren. Dat zeker als iemand op jongere leeftijd de brandwond heeft gehad. Charles is bij een brandwondencentrum in Antwerpen en spreekt met plastisch chirurg Dr. Lafer. Even voor het begrip, we zijn in Merksem, België, ja, Vlaanderen. Wat voor... Dit is geen ziekenhuis. Nee, dit is geen ziekenhuis. Maar wel een behandelcentrum. Klopt, dit is Oscare. Dit is een nazorgcentrum voor patiënten met brandwonden en littekens. Voordat jullie patiënten konden doorsturen naar het Hair Science Instituut, wat deed je toen voor brandwondenpatiënten? Als we dan brandwondenpatiënten hadden met verbrande, behaarde hoofdhuid, waar dus de haren verdwenen waren en er was nog een restzone over, dan plaatsten we wat wij noemen een tissue expander, is een soort siliconenblaas die progressief opgeblazen wordt onder de zone met haar. Moesten we dat over een periode van 4 maanden oprekken en met het gewone haargedeelte een stuk litteken wegnemen. Is voor een patiënt heel ingrijpend, betekent telkens 2 ingrepen. En ja, je moet je voorstellen dat op je hoofd moet rondlopen met zo'n ding. Dat is niet prettig. Dan ben ik benieuwd, wanneer kwam je voor de eerste aanraking met de techniek van het Hair Science Instituut, waarbij je haar echt vermeerdert? Ja, dat was eigenlijk een heel raar verhaal. We hadden een Albanees jongetje dat op 7 maanden oude leeftijd zeer zware brandwonden opliep. Daarbij een groot deel van de behaarde hoofdhuid verbrand geraakte. Die illegaal naar België gevlucht zijn. Die we zijn beginnen behandelen voor de littekens ter hoogte van het gelaat en ter hoogte van de verdere plaatsen op het lichaam, de armen, de handen. We hadden hem al een jaar of 3, 4 in behandeling, denk ik. En toen stelde ik op een dag aan hem de vraag, wat zou je nou nog willen dat ik voor jou doe? En toen kwam hij naast me zitten en toen zei hij, ik zou graag haar hebben en een nieuw gezichtje. En toen zei ik, ja, een nieuw gezichtje kan ik jou niet geven, dat zit er op dit ogenblik niet in. Ik zeg, maar haar, daar gaan we voor op zoek. En toen kreeg ik het adres van het Hair Science Instituut en hebben we een afspraak gemaakt. En nu hebben we een jonge gast met een prachtige haardos. Want dat was echt zijn droom, hè? Dat was zijn grote Hij werd er geplaagd op school, heb ik begrepen. Ja, dat hij kaal had natuurlijk zwaar verminkt. Maar... Zijn gelaat was heel erg verminkt. En als je dan geen haargrens hebt, dan zie je het alleen maar erger. Dan wordt het alleen maar erger. En als hij naar school ging, moest hij van zijn moeder altijd een pet op. En dan zei hij tegen mij, zeg jij nou eens tegen mijn moeder dat ik geen pet moet dragen, dokter Lafer? Maar ja, ik begreep de mama ook wel, want met de pet werd het een klein beetje acceptabeler. En nu gaat hij zonder pet naar school. Wat dacht u? Ik was ook heel sceptisch als ik de eerste keer er naartoe ging. Want op de website zag je prachtige dingen. Ja. Dus we zijn naar daar gegaan met die kleine. Ze hebben hem bekeken, ze hebben gezegd, dat kunnen we. En toen dacht ik, ja, dat zien we wel. Maar na de eerste behandeling was ik helemaal overtuigd. Hij heeft er ondertussen 4 gehad. En ja, super, geweldige techniek. Weinig ingrijpend. Kan onder plaatselijke verdoving gebeuren. Als je bij een kind van 7 jaar zo'n techniek kan toepassen, met het resultaat wat we nou hebben, ja, dat is gewoon geweldig. Waarbij je bijna de vraag moet stellen, is dit dan een wondermiddel? Dit is voor mij een wondermiddel. Okay. Het geeft hem terug gewoon een leven. Hij kan terug buiten komen. Hij moet geen pet op doen. Hij wordt veel minder geplaagd. Ja, hij heeft gewoon een tweede kans gekregen. Nu Laura weer gewoon haar heeft, kan ze weer kind zijn. En zonder zich te schamen samen met haar zus gaan dansen. Want dat doet ze het liefst. Dus wat dat betreft, dat ze nou weer gewoon haar heeft, is voor haar dan is echt fantastisch. Ja.
die droomde er al heel lang van om zijn haar te hebben. Ja. Is het zo dat je ervan droomde? Van ik wil zo graag mijn haar terug? Ja, altijd al. En maar, ik was echt alles aan het proberen, maar niks lukte. Vroeger, toen ik klein was, trekte ik mijn haar daaruit en probeerde ik dat daar op te plakken. Ja, joh. Maar dat ging niet natuurlijk. Nee. Hey, je vertelt van die behandeling, dat je zo lang op die tafel moest liggen. Alleen het prikje van de verdoving deed pijn en verder... Voelde ik niks. Moet wel lang stil liggen. Ja. Gregory, het is onvoorstelbaar als je haar nu ziet, hè? Ja, het is een flinke verbetering. Dus het is tenslotte een meisje. Voor haar zal het ook veel leuker zijn naar de toekomst toe. Gaan ze net zoals haar zus haar haren naar achter kammen. En hoeft het niet meer altijd opzij gekamd te worden. Dus dat was voor mij ook heel belangrijk voor haar toekomst, voor later. Ze is nu nog maar 8 jaar, dus nu heeft ze nog niet heel veel hinder van. Maar als ze binnen een aantal jaren een puber wordt, dan is het wel belangrijk dat ze andere stijlen kan aannemen met haar haar. Hey, vond je het spannend? Want je gaat naar zo'n behandeling toe en je ligt op die tafel. En wat je vader ook beschrijft. Het moet wel even goed gaan. Ja. Het moet goed gaan, maar als het dan niet is, dan... Ik was heel verdrietig, want ik was een beetje aan het twijfelen of het zou lukken. Oké. Waarom twijfelde je? Omdat ik zo'n krulhaar heb en iedereen heeft zo van dat lange haar. En ik wou ook altijd van dat lange haar. Bij mij lijkt het alsof ik zo kort haar heb. Als dat lang zou zijn, had ik zo lang haar. Maar je ziet er nu fantastisch uit. Dank je wel. In deze aflevering hebben we een paar prachtige voorbeelden gezien van mensen die een zware lichamelijke verminking hebben die geweldige psychologische gevolgen heeft. En we hebben gezien hoe dat kan helpen. Vaak met hele simpele dingen, dat ze eenvoudig weer naar buiten durven. Dat ze naar een winkel durven te gaan in plaats van binnen te zitten uit een soort schaamte over wat hen is overkomen. In de volgende aflevering gaat het opnieuw natuurlijk over kaalheid. Maar over een hele andere categorie. Dan gaat het over fotomodellen, zangers. En dan gaat het niet om of je nog naar buiten durft of naar een winkelcentrum, maar of je gewoon weer voor een fotocamera durft te staan. Of voor een televisiecamera. In de volgende aflevering dus. Aflevering gemist? Kijk op rtlxl.nl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute en Château Sint Gerlach.